Het onderzoek naar fraude in de plomveesector zette in februari uiteen. 4 inhouders in Nederland binnen aangehouden. Eén daarvan had een groot plomveebedrijf in Friesland. De Fries wordt ervan vertocht dat er volle meer inhoudt als tastingen. Nevens Faber van de vakgroep plomveehouderij van LTO Noord mag de aaien dan net meer als skarrelaaien verkocht worden. Een skarrelaai is pas een skarrelaai als hen met maximaal 9 op een kantometer zitten. Dat ze genoeg ruimte hebben dus. Zij is het. Als je de volle hin hebben, dan krijg je voldoen je net aan de riegels en dat jij het net zijn in dit land. Skarrelaaien of zogenaamde vrije uitloopaaien binnen duurder en sassoerde vertocht de plomveehouder onterjochten meer verzinnen ha. Ook zou hij nevens de Voedsel- en Warenautoriteit meer mest produceert ha dan wettelijk tastingen. Voor de plomveesector is dit fraudeonderzoek meer nice. Bij mij weten dit de eerste keer dat er zoiets gebeurt. Ik giet er net jij uit. Ben je ervan schrokken? Nou, ik vind het wel vervelend dat de sector op deze manier in het nijs komt. Terug bepaalde organisaties als Wakker Dier die zorgen er natuurlijk net al te fleurig zin in zo. Aan de andere kant is het onderzoek toch heel tijd blijken dat de burgers, de consumenten, dat die best positief binnen over agrarisch Nederland.